Goedenavond allemaal, van harte welkom bij deze eerste uitzending van het nieuwe jaar van 2025 van het Alzheimer Café. Hartelijk welkom aan alle mensen thuis en van harte welkom aan de drukbezochte avond aan alle mensen die hier in het café zijn. Ik begin toch weer met te zeggen, voor alle kijkers thuis, sluit gerust een keertje hier 's avonds aan op de tweede maandag van de maand. We zien u hier graag en we ontvangen u graag. Vanavond hebben we een heel boeiend onderwerp, vandaar ook dat er zoveel mensen bij ons zijn. Namelijk, wij hebben als gast de geriater. En de geriater hebben we altijd van alles te vragen. Onze gastspreker van vanavond is Reka Tjepan. Helemaal goed. Ik had geoefend. Van harte welkom, Reka. Jij bent klinisch geriater bij het Vicurie Medisch Centrum. Ja. Dat zeg ik goed, hè? Ja, dat klopt helemaal. Kun je ons vertellen, wat is een geriater? Ja, nou, goedenavond allemaal. Fijn dat ik hier vanavond met jullie een dialoog mag voeren. Ja, klinisch geriater is eigenlijk een medisch specialist die zorgt voor de kwetsbare ouderen in het ziekenhuis. Daardoor is ook naam klinisch. En dan kan het ziekenhuis zijn net als Vicurie of een psychiatrisch ziekenhuis. En dan is het Vincent van Gogh Instituut, daar heb je ook klinisch geriaters. En dat kijkt naar de ouderen, dat is het naam geriater, gerios, dat betekent van de Griekse naam ouderen. Dus dat is een specialisme voor ouderen, dus eigenlijk allerlei problemen die met ouderdom mee te maken hebben. Ja, dus specifiek gericht op ouderdom. Ja. En hoe komen mensen dan bij een geriater terecht? Moet je automatisch als je ouder wordt naar een geriater? Ik denk het niet, hè? Nou, zeer zeker niet. Gelukkig niet. De meeste verwijzing dan krijgen we via de eerste lijn, via de huisarts. Dus dat is het eerste aanspreekpunt. Meestal dat het patiënten, mensen, ouderen met bepaalde klachten naar de huisarts gaan. En de huisarts gaat in gesprek met de patiënt. En als ze met elkaar besluiten dat er toch wat bredere blik of onderzoek noodzakelijk is, dan komt een verwijzing naar ons. Dat is één route. Andere route is dat een patiënt via een andere medisch specialist in het ziekenhuis is terechtgekomen. En via die weg komen toch problemen dat het denkt, collega medisch specialist, nou dit is toch wel een wat bredere blik noodzakelijk. Dus via die weg krijgen we ook verwijzingen. Want als geriater, dan zeggen we altijd een holistische benadering van de patiënt. Holistisch betekent dat we dan breder kijken dan een orgaanspecialist. Bijvoorbeeld de cardioloog, dus hartspecialist, die kijkt naar de hart, of de longarts kijkt naar de longen. Een geriater kijkt eigenlijk in totaliteit, zowel naar de lichamelijke problemen, maar ook naar het sociale problematiek of psychische problematiek. Dus eigenlijk veel breder. Ja, lichaam, geest, omgeving van de patiënt in dit geval. En wat zijn nou typische klachten, zeg maar, waarmee mensen bij een geriater terechtkomen? Kan je dat zeggen, dat er typische klachten zijn? Zeker, zijn geriatrische syndromen wat we zo noemen. Hè. Dus dat is eigenlijk meerdere symptomen die uiten zich in een bepaalde ziektebeeld. Vergeetachtigheid is natuurlijk wel een veel bekend probleem. Dan, heel veel mensen associëren geriater alleen maar met vergeetachtigheid, de diagnose dementie bijvoorbeeld. Maar wij doen natuurlijk meer dan alleen diagnostiek rondom vergeetachtigheid. Kan je denken bijvoorbeeld mobiliteitsproblemen, mensen die vaker vallen of duizelig zijn, die komen ook bij de geriater terecht. Of somberheidsklachten, meerdere medicijnen bij elkaar, waar dan wordt gevraagd om goed naar te kijken welke indicatie noodzakelijk zijn. Incontinentieklachten, dus eigenlijk meerdere problematiek. Ja, dus wat u zegt, hè, wij praten hier heel erg vanuit dementie natuurlijk. Het is ook het Alzheimer Café, maar een geriater ziet veel meer ziektebeelden of symptomen dan alleen maar dat. Ja, wat ik ook al noemde, dus gewoon problematiek die met ouderdom samen kan gaan of met oudere leeftijd kan zich presenteren. Ja. En hoe ziet dan zo'n bezoek eruit als iemand voor het eerst bij de geriater komt? Want het heeft misschien best wel een beladen naam voor sommige mensen.
Ja, nou ja, goed, dat is inderdaad, dat kan er soms een drempel zijn om de beslissing te nemen om naar de geriater te komen. Maar goed, het eerste bezoek bij een geriater, die wordt 1,5 uur voor ingepland. Dus dat is ook veel langer dan bij een andere medisch specialist. En wij doen het werk, het gesprek ook samen met het verpleegkundige vanuit geriatrie. Dus meestal starten we het gesprek gezamenlijk op. En dan is het zeer zeker ruimte, dat vragen we ook altijd, om het patiëntpersoon ook iemand mee te nemen. Het kan het partner zijn of een kind zijn, want wij zijn ook benieuwd hoe de omgeving ook naar bepaalde klachten naar kijkt of ervaart. En na het opstarten van het gezamenlijke gesprek, dan meestal vragen we ook het patiënt, als hij goed vindt, om tijdens het opstarten van lichamelijk onderzoek, metingen, wat het verpleegkundige doet, om het partner of kind ook apart te kunnen spreken. Om die beeldvorming, soms zijn ook dingen wat moeilijk bespreekbaar. Hè. Dan zie je dat het ook een drempel kan zijn, hè, ook van het omgeving uit, om bepaalde dingen te benoemen. Want dat is zeker niet om, dat zeggen we ook vaak, het is gewoon geen examen of een soort keuring wat bij ons plaatsvindt. Maar soms kan het ook zo voelen, dat is ook heel invoelbaar, ook voor de patiënt, maar ook voor de mantelzorger, of in ieder geval, dat wil iemand niet in het negatieve licht brengen of afvallen of dergelijke. Maar voor het goed beeldvorming, het beloop van de klachten, is het wel heel belangrijk om zo goed mogelijk een objectief beeld te krijgen over het ontstaan van het klachten, beloop van de klachten. Want heel veel diagnostiek doen we ook op basis van wat we horen, hè, zowel van het patiënt als van de mantel, over het beloop van de klachten. Dus een goed gesprek, het is eigenlijk een basisstuk van het onderzoek. Ja, dat is eigenlijk het eerste gesprek. Ja. En dan kan daar dan al een diagnose uit voortkomen? Of zitten daar nog heel veel stappen tussen? Hoe gaat dat dan? Kijk, dat is het eerste deel van die 1,5 uur, zullen we het maar zeggen. Hè? Dus dan, als het gesprek heeft plaatsgevonden, is natuurlijk alles loopt een beetje zo samen, zeg maar. Dan volgt ook een lichamelijk onderzoek. Dat doen we een uitgebreide lichamelijk onderzoek. Zowel bloeddruk meten, ECG, hartfilmpje maken, lengte, gewicht opmeten, maar ook goed luisteren naar hart, longen, neurologisch onderzoek. Dus echt een grondig onderzoek. Sommige mensen zeggen een soort APK-keuring wat wij bij ons krijgen. En dan daarna, afhankelijk van het klachten waar ze bij ons komen, dan kijken we welke eventueel wat screenende testjes kunnen afnemen tijdens die eerste bezoek. En dan testjes kunnen gericht zijn op de vergeetachtigheid of op de stemmingsklachten. En op basis van deze basisstappen, dan kijken we, nou inderdaad, is het duidelijk wat er speelt. Dan kan het ook zo zijn dat inderdaad na het eerste bezoek ook een conclusie wordt getrokken. Als bepaalde twijfels blijven, waar je dan toch wat aanvullende onderzoek, wat we noemen, noodzakelijk zijn. Nou, dat bespreken we met de patiënt en in samenspraak dan beslissen we wat we gaan inzetten. Ja. Stel nou, iemand krijgt uiteindelijk misschien meteen of later de diagnose dementie, even los van welke vorm dan. Komt die dan nog terug bij u of is het dan daarna bij u in ieder geval klaar? Voor degene zelf helemaal niet klaar, maar hoe gaat dat dan? Dat is verschillend. Misschien komen we straks op terug, maar dementie is een verzamelnaam. Hè? Dat is een syndroom. Daaronder vallen ook verschillende vormen van dementie onder. Dan zeg ik altijd een soort paraplu waar je dan verschillende vormen kan onderhangen. En dementie, dus eigenlijk geeft het aan dat het door bepaalde tekorten van de hersenfunctie, sowieso het geheugen, maar daarnaast ook andere hersenfuncties zodanig beperkingen geven dat het een persoon niet zelfstandig kan functioneren in het dagelijkse leven. Dan praat je over dementie. Kijk, die heeft ook verschillende stadia. Je hebt een beginnend, gemiddeld en vergevorderde stadia. Afhankelijk wat je dan na het eerste bezoek treft of na de aanvullende onderzoeken, kijk je als het noodzakelijk is om de vorm van de dementie te bepalen.
Bij bepaalde vormen van dementie heb je eventueel wat medicijnen die je kan geven om het proces af te remmen. Nou, als je die stap hebt genomen naar die categorie patiënten, die komen met enig regelmaat terug bij de geriater, ook om het effect van de medicatie te checken. Andere personen die bijvoorbeeld ook toch wat kwetsbare systeem omheen ziet. En dan start je gewoon een bepaalde begeleidingstraject op. Dat afhankelijk van de casus, dat zeg ik altijd zorg op maat. Sommige mensen, dat is ook afhankelijk ook van collega's, hoe werken niet bij iedereen. Maar de mogelijkheid bestaat om na een halfjaartje terug te komen om te kijken wat we hebben besloten samen. Loopt het allemaal of zijn er nog vragen of dergelijke. Sommige trajecten sluiten we inderdaad na het eerste bezoek af. Hè, als het een goede begeleiding of via de huisarts of er zijn al bepaalde ondersteunende disciplines in beeld. Ja, dat is niet per se noodzakelijk om controles in ziekenhuis voor te zetten. Nee, het is echt maatwerk wat u zegt. Ja. En als je nu nog niet op basis van het eerste gesprek of later echt een diagnose kunt stellen, blijft u mensen in zijn algemeenheid dan wel volgen? Of kan het dan ook zijn dat u bijvoorbeeld zegt van nou, doen over een jaar weer een keer, ik weet ook maar wat. Nou, dat is ook verschillend. Hè? Dus dat is ook verschillend wat het probleem is. Kijk, als we het twijfel zijn, maar het vermoeden is groot dat er toch iets speelt, dan kies je om aanvullende onderzoeken in te zetten. En aanvullende onderzoeken, dat kan ook per casus verschillend zijn. Nou, wat zijn de mogelijkheden? Dan kan je een beeldvormend onderzoek van de hersenen laten verrichten. Je kan een uitgebreide testonderzoek, want wat ik noemde, dat doen we in eerste instantie wat screenende testjes. Maar je kan wat uitgebreide testonderzoeken bij de klinische neuropsycholoog inzetten. Waar je dan ook verschillende hersendomeinen wat breder kan testen, toetsen. En een andere mogelijkheid is om een screening van een ergotherapeut in te zetten in de thuissituatie. Want uiteindelijk waar je op zoek bent, wat is de mate van het interferentie van het, kort gezegd, vergeetachtigheid of het tekorten van de hersenfunctie. Hoe beperkt iemand in het dagelijkse functioneren? Nou, dat is het beste om te toetsen of testen als je met ergotherapie bepaalde handelingen, wat je normaal gesproken ook doet in het dagelijkse leven, die belangrijk zijn voor de zelfredzaamheid. Denk je aan koken, boodschappen doen, dit soort zaken. Dan kan een ergotherapeut heel objectief toetsen thuis hoe dat stukje gaat. Hoe dat gaat, ja. Want daar gaat het om, hè? Welke moeilijkheden ervaart iemand uiteindelijk. Hè? Ja, maar dan zeg ik ook altijd, kijk, iedereen kan wel eens wat vergeten, ook op jongere leeftijd, na een vermoeide dag of dergelijke. En met ouderdom, dan neemt het kans op vergeetachtigheid steeds meer toe. Maar dat gaat het om in hoeverre iemand beperkt in het dagelijkse functioneren. Kun je daar wat van zeggen in zijn algemeenheid, wat nou een verschil is tussen wanneer is iemand nou vergeetachtig en wanneer is het dementie? Kun je dat onderzoeken of zit daar ook een soort van grijs gebied, zeg maar, tussen? Nou ja, dat wat ik net noemde, kan je gewoon zeker proberen te objectiveren. Maar goed, daarvoor is het eerste stap is het gesprek wat je met elkaar aangaat. Wanneer is het begonnen? Nemen de klachten steeds meer toe? Voorbeelden laten geven. Wanneer wordt gemerkt dat iemand iets vergeet? Of in welke situaties kom je tegen, dat ben ik dit vergeten. Maar het is niet alleen maar vergeten. Soms heb je ook problemen met plannen, organiseren, overzicht houden en dergelijke. Dus met voorbeelden probeer je dat te toetsen. Maar nogmaals, als je af en toe dingen vergeet, maar verder functioneer je gewoon prima zelfstandig. Nou, dat kan gewoon een normale veroudering, een normale ouderdomsvergeetachtigheid zijn. Nou, dan heb je, als het heel erg wordt, wat ik al net noemde, dat je dan niet zelfstandig kan functioneren, dat ontstaat dementie. Maar je hebt ook een soort tussenstadia, wat we milde geheugenstoornissen, of het Engelse term mild cognitive impairment, MCI noemen. Mild cognitive impairment. Ja, heel sec voor de milde geheugenstoornissen, zullen het maar MCI. Dat betekent dat het persoon meer vergeet dan bij de leeftijd past.
Maar met bepaalde structuur, ritme, regelmaat, inzetten van bepaalde ezelbruggetjes, dergelijke, nog vrij zelfstandig kan functioneren. Ja. En dat is iets wat het helaas niet meer beter wordt. Maar dus dat is ook geen regeltje voor dat het verder gaat verergeren en uiteindelijk wel een dementie gaat ontwikkelen. Je kunt niet zeggen dat dat een voorloper is van dementie. Nee. Dat is wel natuurlijk, die mensen hebben wel een verhoogde risico om uiteindelijk wel een dementie te ontwikkelen, maar je kan het ook in die fase ook houden. Ja. Okay. En dat is ook een groep wat wij dan, als we kijken, wie vervolgen we dan? Hè? Als je die diagnose hebt gesteld, dan meestal houden we nog contact, afhankelijk van het klachten, presentatie en beloop, 1 keer per half jaar of 1 keer per jaar. En als het gewoon het beeld lijkt stabiel te zijn, dan sluiten we het traject af. En als het lijkt te verergeren, dan kan je vooralsnog kijken als bepaald onderzoek opnieuw herhaalt of nieuwe onderzoeken inzet. Want het is natuurlijk nogmaals wat we ook al noemden, gewoon naar de geriaters toekomen is bij heel veel een soort drempel. Maar ik zeg ook altijd, onzekerheid kan het veel erger zijn dan een slecht nieuws. Met onzekerheid kan je gewoon geen kanten op, zou ik maar zeggen. Hè? En als je die vastgesteld hebt, is het natuurlijk nooit goed nieuws. Hè? Eigenlijk altijd een slecht nieuws. Maar dan kan je wel samen kijken, wat kan je doen om het kwaliteit van het leven toch zo optimaal mogelijk te maken of te houden. Dan wordt het bespreekbaar, hè? Ook voor de omgeving, kan ik me zo voorstellen. Ja. Anders wordt er vaak, denk ik, nog omheen gepraat of zo. En dan wordt het wollig. En het probleem gaat niet weg, helaas. Maar goed, dat is natuurlijk ook een proces. Hè? Soms moet je ook de tijd nemen om het vertrouwen te winnen en de juiste stappen nemen in het belang van het patiënt natuurlijk. Maar goed, het kan een fase zijn dat het van de andere kant anders wordt tegenaan gekeken. En dat moet je proberen ook samen met de huisarts of andere professionals een beetje overwinnen en drempel lager maken dat je iemand kan helpen. Want uiteindelijk dat is het doel om iemand te helpen. Dat is de bedoeling, dat snap ik, ja. Nou hadden we het net al over, in zo'n traject kan het zijn dat u gaat onderzoeken welke vorm van dementie er eventueel van toepassing is op de patiënt. Want dat kan van belang zijn, zei u, om te kijken of er eventueel medicijnen gebruikt kunnen worden. Welke meest voorkomende vormen zijn er dan? Waar moeten we dan aan denken? Het meest voorkomende vorm van dementie is ziekte van Alzheimer. Ongeveer 70% van het gevallen. 70, zei je? 70 ongeveer. Dan heb je de vasculaire dementie. Dat vasculair betekent dat het vaten, dus de doorbloeding van de hersenen, tekortkomingen heeft. En daardoor dat je de vergeetachtigheidsklachten hebt, dat is ongeveer zo'n 15%. Dan heb je ongeveer 10% van het gevallen Lewy body dementie. Dat is dan ook een beetje heel veel overeenkomst ook met wat je bij ziekte van Parkinson ziet. Alleen bij Lewy body dan heb je eerst die vergeetachtigheid en hallucinaties en daarna krijg je ook wat lichamelijke, wat motorische problemen. En bij Parkinson is het een beetje andersom, maar het is een beetje hetzelfde groep. En dan ongeveer 5% heb je wat zeldzamere gevallen, zoals frontaalkwabdementie of Creutzfeldt-Jakob of echt wat zeldzame vormen. Ja, en kun je dan ook meerdere vormen van dementie samen hebben of bestaat dat niet? Ja, bij ouderdom zie je vaak een combinatie ziekte van Alzheimer met vasculaire dementie. Dat sta je ook zo de diagnose, mengvorm noemen we dat. Hè, waar je dan zowel typische kenmerken van Alzheimer, met name de geheugenstoornissen, maar een stukje ook wat traagheid, wat je bij vasculaire dementie ook ziet. En dat heel vaak heeft mee te maken ook met de comorbiditeit, dus de ziektebeelden wat tegelijk spelen bij die persoon die dan waarschijnlijk ook die vorm van dementie ook bepalen. Ja, en waar geldt dan, voor welke vorm van dementie geldt dan dat er eventueel met medicijnen vertraagd zou kunnen worden? Inderdaad vertraagd, want we hebben gewoon helaas tot nu toe geen enkel middel die de ziektebeeld kan genezen of stoppen.
Maar bijvoorbeeld bij ziekte van Alzheimer heb je eventueel medicijnen die de ziekte kunnen vertragen. Want het is het wel bewezen dat het een van de stoffen in de hersenen, acetylcholine, dat is een moeilijke naam, maar die is verantwoordelijk voor het informatieoverdracht in de hersenen. Dan bij ziekte van Alzheimer, dat is een vertraagde concentratie. Dus de medicijn wat je kan toedienen, die remt het afbraak van dat stof. Dus met andere woorden, dus dan blijft die stof wat langere tijd actiever in de hersenen. En daardoor hoop je dat het ook een beetje de achteruitgang wat trager gaat. Maar die onderliggend proces die gaat gewoon door. Dus dat kan je niet stoppen. Dus uiteindelijk die medicatie werkt dan niet meer. Maar je kan wel, als het iemand ook kan het medicatie ook verdragen, dan kan je wel wat stabielere jaren daarmee creëren. Ja, ik kan me wel voorstellen dat u dat niet zomaar bij iedereen geeft. Nee. Of is dat wel zo? Dat is ook maatwerk weer, dat is ook ik. maatwerk, inderdaad. En dan kijk je ook naar het fase waar iemand zich bevindt. Dus dat kan ook een reden zijn om hoe eerder hoe beter om het diagnose te stellen en het vorm van dementie te stellen. Want kijk, als je praat over het proces vertragen, dan wil je natuurlijk in een fase vertragen waar iemand nog redelijk goed functioneert. Dus die wil je gewoon vasthouden. Dus dat kan in zo'n gevallen de medicatie een plek hebben. Maar we zeggen ook altijd, naast het medicatie is het belangrijk, of misschien nog belangrijker, om het dagelijkse structuur, ritme, regelmaat nog verbeteren. Hè? Want daar daag je de hersenen, delen van de hersenen die nog goed functioneren, verder zodanig uit dat die ook actief blijven. Ja. Dus medicatie alleen zal nooit voldoende zijn. Nee. En in sommige gevallen, die combinatie kan het wat extra toevoegen. Ja, want medicijnen zijn niet altijd, zijn sowieso niet de oplossing bij dementie in dit geval. Maar dan heeft iemand de diagnose en dan? U moet dat slechte nieuws brengen. En dan? Goed, het inderdaad benoemen. En nog even in eerste instantie toetsen, wat doet dat met het persoon. Hè? Voor de meesten is toch een soort bevestiging. Hè? Soms, dat op een of andere manier, dan zie je het toch aankomen. Maar ja, goed. Er is vaak al veel aan de hand, denk ik, voordat ze bij u komen. Hè? Ja, maar goed, er krijgt een naam en dat is natuurlijk wel, heeft een lading. Dus ik zeg ook altijd, dan moet je zeer zeker de ruimte nemen. En dat is ook bij iedereen verschillend hoe je een plek proberen te geven. En daarna is het ook belangrijk om te kijken welke dingen nog goed gaan, om dat te versterken en daarmee verder te kunnen. En dingen die wat minder goed gaan of juist gevaarsituaties kunnen met zich meebrengen in het dagelijkse leven, samen kijken hoe je het beste kunt opvangen. Dat is natuurlijk voor het persoon zelf heel erg belangrijk, maar ook voor de mantel daaromheen. Extra ondersteuning bieden is ook heel erg belangrijk om het systeem en de structuur zo goed mogelijk intact te houden. Ja, de diagnose heb je niet alleen, zeggen ze dan. Hè? Nee, daarom. Dus dat is dat heeft invloed op het omgeving en het naaste. Dus daar geven we ook zeer zeker ook aandacht voor. En daarin een hele belangrijke punt is het inzetten van trajectbegeleiding hulp bij dementie. Een soort case manager die dan het patiënt samen met de mantel in die traject goed begeleidt. Dat is ook een zorg op maat, kijken hoe het nu de situatie is, wat speelt er. Wat zijn de wensen, wat zijn de mogelijkheden. Die komen bij de mensen thuis. En dat is het fijne, dat inderdaad zij bij mensen thuiskomen. Dus dan kunnen ze ook een kijkje nemen. Nou, hoe is het dynamiek en wat speelt er? En is dat iets wat u bijvoorbeeld op laat starten? Of moeten mensen dat dan allemaal zelf gaan regelen? Ik kan me zo voorstellen, als je zo'n diagnose krijgt, dan
gebeurt er van alles. Geen idee, denk ik, waar je moet beginnen. Ja, nee, dat is het ook zo. Kijk, wat ik dan misschien zo goed om te noemen, bij ons op de polykliniek tijdens zo'n uitslaggesprek zit ook het verpleegkundige geriatrie bij. En die maakt meteen een kort verslagje in duidelijke, verstaanbare zinnen, die dan ook het patiënt met de mantel meteen meekrijgt naar wat gaan we doen. Want inderdaad, tijdens zo'n gesprek, het is best veel informatie wat verteld moet worden. Met veel impact. Ja, met veel impact inderdaad. En ook meteen wat afspraken maken, wat gaan we doen. Dus dat is voor hun dus wel fijn dat het opgeschreven wordt. Het officiële brief gaat natuurlijk naar de huisdokter, maar dat is ook in de medische terminologie. Maar goed, het aanvragen van de trajectbegeleiding, als het nog niet gebeurd is, dan doen wij vanuit geriatrie. Er zijn ook situaties waar het huisdokter al een beetje het niet-pluisgevoel heeft gevoeld thuis. Dus dan heeft hij al de stap genomen om dat aan te vragen. Dus dan zijn ook situaties dat de trajectbegeleiding al gecontacteerd is of al in beeld is. Dus dat is dus niet zo dat het patiënt zelf of de mantel die stap moet nemen om dat aan te vragen. Nee, dus dat wordt eigenlijk dan vaak geregeld. En vanuit precies. daar komt het volgende en het volgende. Ja, en misschien is het ook goed om te benoemen, kijk, nu praten we over klinische geriatrie en diagnostiek in het ziekenhuis. Maar je hebt ook situaties waar het ziektebeeld al een tijdje aan het gaande is, achteraf. En het systeem, het structuur, stel je voor een echtpaar die al jaren zo samen goed functioneert. Dus dat wordt best een wat laat aan de bel getrokken. Dus met een goed verhaal, goed beloop en dergelijke, kan het de huisdokter ook een diagnose stellen. Okay. Dus dat is niet per se noodzakelijk om iedereen in een ziekenhuis te laten komen om een diagnose te krijgen. Okay. Want wat ik noemde, zeg maar, is echt een basisstuk voor het stellen van de diagnose, ook voor ons, is het beloop van de klachten. Dus dat, kijk, als het voldoende duidelijk is, wij gaan ook geen aanvullende onderzoek. Wij gaan niet bij iedereen een scan maken of bij iedereen een uitgebreide testonderzoek doen. Dus dat stukje is heel belangrijk. Ja, dat is goed om te weten. Je hoeft niet altijd naar de geriater. Nee. Nu zijn er ook mensen, jonge mensen die dementie krijgen. Ja. Komen die dan ook bij een geriater terecht? Ja, dat is altijd zo'n leeftijdsgrens, 65, 70, waar je dan, dat kan het huisdokter bijvoorbeeld ook kiezen dat het eerst naar de neuroloog, onder 65, dat wordt meestal wel naar de neuroloog. Ik moet eerlijk zeggen dat in onze regio ook wat jongere patiënten in overleg met de huisarts en neuroloog ook vaker ook direct naar ons worden verwezen, maar dat kan het per regio ook verschillend zijn. Dus het is niet zo dat je een bepaalde leeftijd niet naar de geriater mag. Dus maar goed, liever niet dan wel. Maar goed, dat is natuurlijk best een impact op zo'n jonge leeftijd als je zulke klachten krijgt. Ja, nou zeker. Maar goed, dat krijgen we net zo uitgebreid als bij wat oudere leeftijd. Dus Zijn er ook beschermende factoren die bijvoorbeeld de dementie remmen, behalve medicijnen? Net gaf u dat al een stukje aan, structuur vasthouden bijvoorbeeld. Wat kunnen mensen doen om te proberen in ieder geval, dat zal situatieafhankelijk zijn, verwacht ik, maar om te proberen zo goed mogelijk, zeg maar, in conditie te blijven? Dat het laatste tijd, dat ook in de media en ook onderzoeken dan laten zien dat het leefstijl lijkt een hele belangrijke factor zijn om dementie te voorkomen. Dus dan denkt om voldoende beweging, gezonde voeding, geen alcohol, roken, niet roken, die soort zaken. En op hoe jongere leeftijd die goede of gezonde leefstijl aanleert, hoe beter. Maar dan kennelijk ook op latere leeftijd, als je dat aanpast, kan positief effect hebben om ook de cognitieve klachten te verbeteren. Dat is zeer zeker, ongeacht het leeftijd en met welke ziektebeelden al spelen, is heel belangrijk om daar aandacht te geven. Ja. En daar worden mensen ook in begeleid of ondersteund of getipt, of hoe gaat dat?
Ja, nou ja, goed, dan zie je dat er steeds meer initiatieven zijn, ook vanuit gemeenten, hè, voldoende bewegen en of dat het verschillende, gewoon het gezonde leefstijlprogramma. En nou goed, dat is gewoon hoe meer aandacht, of dat kan je niet voldoende of vaak genoeg herhalen, het de belang daarvan. En nou ja, hoe weten we dat het helpt? Dat was ook de voorspellingen dat het ook... kijk, de dementie inderdaad, het aantal neemt steeds meer toe. Maar de voorspelling, wat het een aantal jaren gedaan zijn, dat het gewoon... aantal patiënten die dementie zullen krijgen, hoog zal het uitvallen. Dan zie je dat het curve dat vrij een beetje toch wat een afvlakken zijn. En dat wordt heel erg geassocieerd toch met het wat meer aandacht voor het gezonde leefstijl, dat het waarschijnlijk ook een rol in speelt. Okay. Dus ik zou zeggen... Ja. Er zal nog veel onderzoek naar gedaan worden. Precies. Maar dat is... die dan schade niet in dit geval. Nee, en nou ja, zowel voor de cognitie, maar voor de lichamelijke klachten, maar ook voor de stemming. Hè, dat zijn allemaal... de leefstijl heeft positief invloed op alle vlakken eigenlijk. Ja. Nu hadden we het van tevoren, hadden we het heel even met elkaar over. En ik kijk een beetje naar de tijd, maar ik vind het wel een belangrijk onderwerp. Als iemand de diagnose krijgt, dan is het ook belangrijk om te gaan bespreken wat wil ik wel en wat wil ik juist niet. En dat zijn moeilijke gesprekken, daar hadden we het even over. Hè? Dat heette met een moeilijk woord advanced care planning. Ja. Maar ik heb begrepen dat daar ook wel steeds meer aandacht voor is. Ja. Kunt u daar wat over vertellen nog? Ja, zeer zeker. Dat hebben we zelfs een gezamenlijke traject lopen met de trajectbegeleiding hulp bij dementie. Want dat is natuurlijk, wat u ook zelf zegt, er zijn gewoon moeilijke onderwerpen wat je met elkaar moet bespreken. En dan is altijd de vraag, wie kan dat het gesprek het beste doen? Hè? Dus dan hoe meer... een soort band hebt met het persoon, hoe makkelijker een gesprek kan gaan. En zo'n gesprek hoeft zeer zeker niet in één keer plaatsvinden. Kan het ook wat in fases komen. Mensen mogen ook over dingen nadenken. Ja, zeker. En nou ja, heel vaak bij personen met dementie uiteindelijk die gesprek wordt thuis gevoerd, grotendeels ook onder begeleiding van de trajectbegeleiding. Er zit er natuurlijk ook een medische stuk over het, want er zitten ook vragen bij, hè, wil je wel of niet gereanimeerd worden, of bij een ernstige ziekte in het ziekenhuis naar intensive care gebracht worden en beademd worden. Nou ja, dat moet of de huisarts of een medisch specialist of geriater met het patiënt echt toetsen, vastleggen en in het dossier vastleggen. Maar met advanced care planning gesprek, dan zitten ook vragen, wat wil nog iemand bijvoorbeeld nog doen? Of wat zijn de wensen? Dus dat hoeft het niet altijd de negatieve kant in zitten. En nou ja, dat moet je in een fase doen, dat die persoon nog zelf ook een mening kan hebben wat hij zelf wil. Ja. En dat is natuurlijk altijd een goede timing, is heel belangrijk. En kijk, als je de diagnose net gesteld hebt, is natuurlijk, daar komt zoveel informatie, dat is niet het moment om nog die vraag ook nog eens te gaan stellen. Maar heel lang uitstellen, dat wil ik meer zeggen, dat is ook niet de bedoeling, hè, want dan kan je het gesprek niet meer met het persoon voeren waar het eigenlijk over gaat. Ja. Dus dat is het een beetje goede balans in vinden, dat is het wel en de trajectbegeleider heeft ook daar een belangrijke rol in, bij patiënten met dementie is het zeer zeker daar, de trajectbegeleider heeft een belangrijke rol. Ja. Het is ook belangrijk, hè, want daar hebben we het eind vorig jaar nog over gehad in het Alzheimer Café, over hoe belangrijk het kan zijn om mensen met dementie zelf de regie te laten behouden. Ja. En dit is daar natuurlijk wel een heel goed onderdeel van. Ja, precies. Ja, dus de wielsbekwaamheid hebben we nu niet over gehad, maar die zijn... Natuurlijk ook in die wielsbekwaamheid bepaalde onderwerpen op delen die ook een persoon met dementie nog heel goed een overwogen beslissing kan nemen. Ja. Dus je kan het niet zeggen, iemand heeft dementie, dus dan telt niet meer mee. Dus dan is het heel belangrijk om zeer zeker mee te nemen. En onderdelen dat het iemand niet meer overziet, inderdaad dingen overnemen, maar eerst toetsen. Wat iemand nog wel en niet kan overzien. Ja,
Vooral in gesprek gaan met degene met dementie. Dat is eigenlijk wel, denk ik, heel belangrijk. Niet over het persoon, maar met persoon in dialoog gaan. Ja, en dat hoor ik eigenlijk ook wel terug. Dat is ook een van de belangrijkste dingen in uw werk. In gesprek gaan met de mensen en tijd geven en ruimte geven. Dat is het heel belangrijk om gezamenlijke doel bereiken. En het doel is om een persoon zo goed mogelijk te helpen. Ja. Nou, wij zijn al door de tijd heen. Oh, dat gaat heel snel. Ja, ik heb nog heel veel vragen. Ik denk de mensen hier ook. Maar wij gaan na de pauze nog even verder. Voor thuis rond ik wel vast even af. Dus ik wil u hartelijk bedanken voor de uitgebreide uitleg. Volgens mij vindt u uw beroep heel erg leuk. Ja, zeker. Ja, dat straalt u ook uit. Het lijkt me fijn om bij u op gesprek. Het is niet fijn om te moeten komen, maar als het dan moet... liever niet dan wel, maar Als het dan moet, dan bent u een fijn mens. Ik wil ook de kijkers thuis heel erg hartelijk bedanken omdat u weer heeft gekeken. Ik denk dat ook u aan de televisie heeft gehangen, geloof ik zomaar. Onze volgende uitzending die is op, ik moet heel even kijken, 10 februari. En dan gaan we het hebben over de veranderingen in de relaties en de rollen rondom iemand met dementie. Dus als je iemand in je omgeving hebt met dementie, dan verandert heel vaak de verhouding tussen twee mensen. Een klein voorbeeld, een makkelijk voorbeeld is, een kind gaat wat meer voor de ouders zorgen, waar het vroeger andersom was. Maar zo zijn er vele vormen te bedenken. Daar gaan we het de volgende keer over hebben. Dat belooft weer een hele belangrijke, mooie uitzending te worden. Dus ik nodig u uit om weer te kijken. Ik wil er nog een kleine tip meegeven. Wij geven altijd aan dat u kunt inschrijven op de nieuwsbrief, zodat u op de hoogte blijft van alle belangrijke ontwikkelingen. De nieuwsbrief wordt voortaan verstuurd vanuit Venray Dementie Vriendelijk. Dus iedereen die hem al ontving, heeft hem ontvangen in januari vanuit Venray Dementie Vriendelijk. Heeft u hem nog niet en wilt u hem graag ontvangen, mail dan even naar info@venraydementievriendelijk.nl en schrijf u daar even in voor de nieuwsbrief. Ik dank u hartelijk voor het kijken en ik zie u heel graag in februari weer terug. Dag!